mensen, kijkers van Caravan Kamperen. Hier zijn we weer met een nieuwe video. En zoals jullie zien sta ik bij de vent van Maarten. Daar gaan we vanavond wat opbouwen. En wel een airco. Dus ik laat jullie straks zien wat het wordt. Buurman Rien komt ook even helpen. Is ook zeer technisch goed onderlegd, dus die helpt mee. Ik zal vanavond hand- en spandienst doen en uiteraard zo mooi mogelijk in beeld brengen dus hoe wij dus een airco monteren. Er komt niet in het bestaand gat, dus we gaan een gat maken in het dak. Extra spannend en nou ja, dat zien jullie allemaal wel. Ik kwam Maarten er tegen, dus het is rond etenstijd. De dames zijn op pad naar Duitsland toe, naar Ochtrup toe, naar zo'n kledinggedoe. Die redden zich wel onderweg. Ik zeg, wat eten wij? Dus Maarten gaat ons nu zo eerst voorzien van een goed stukje voedsel. Dus wij wachten even op Maarten. Hier, daar komt de zwarme boer aan. Moet ik even de andere trap pak? Nee. Ja, als ik dit tegen achter zet. Dan wordt het bijna niet. Dat is het eerste goede wat ik vandaag zie. Nee, een kantje. Ja, dat wordt wel sluiten. Wat makkelijker dan? Hallo. Goed zo. Ja, ik zei, ik had al een inleiding gedaan. Ja, Dat hak. met erin. Nee, Rien het verkeerde shirt aan. Ik kom hier met de bus heen. Je kan hier komen lopen, dat stukje. Van de keel? Had ik niet. Nou, wie dat erin komt. Nee, dat doe ik zeker niet. Nou, Als je naar de min. nog plan van aanpak wordt gemaakt. Dan komt die helemaal niet. Tenminste, als je naar die dakleuk kijkt. Moet hij in het midden? Moet hij in het midden van de deurtjes? Moet hij in het midden van de caravan? Ja, daar zit 7 centimeter in. Ja, ik vind het niet erg. Hij moet gewoon. Maar hij moet denk ik kwartslag draaien, of niet? Nee, nee. Nee? Misschien een halve slag. Ja, Zo. En dit zijn de uitmonden. Oké, die moeten naar voren en naar achter? Ja. Oké. en doe hem eens een keer het min van ongeveer van het luik. Of van de gangpad. Ja, dan denk ik dat je hier zo'n beetje uitkomt. Ja, het is om hem, hè. Ja, wat is wijsheid? Of daar. Tenminste, als ik er dan een klein beetje zo van dat dakluik uit ga. Of in de min, en dan komt hij daar. Dat is allebei niet erg, denk ik, maar. It's up to you. Nou, wat wordt het? Ja, gewoon in de lijn van de luik. In de lijn van de dakluiken, ja. Ik dacht, als je hier nou een vuilniszak overheen plakt met tape, dan heb je hem helemaal dicht. Dan Ja. komt er geen piepschuimkorreltje naar binnen. Eén keer een gaatje erin maken met meer stofzuiger erop, vloep. Wel is ook alles kwijt. Maar goed, daar valt in principe ook alles al in. Ja. Ja, Ja, en alle stofzuiger in. daarom. En ik ben gek op piepschuim dus. Je krijgt alles met. De mal. Laten we eens eerst even vertellen welke erop komt. Er komt een Tel-Air 8100H op. Zeg ik dat goed? Ja, de Silent 3. De Silent 3. Voor mij is een nieuw type van Tel-Air. Maarten is lang in dubio geweest. Truma, Dometic of Tel-Air. Het is de Tel-Air geworden, dus daarover later nog wel meer. Hem uitknippen. Ja, dan kun je er langs heen aftekenen, hè. Is misschien wel makkelijk. Ja. Ja, ik zou het mooi even uitsnijden. Dat ga ik doen. Rien heeft nog steeds het verkeerde shirt aan. Ik hoop dat hij dat straks nog even oplost. Ja, dat lukt er wel. Kom hè? Kijk eens. T-shirt, ja. Dat kan ook net. Ja, dat kan net. Leuk. Nou, de mal wordt even uitgesneden. Dus het vierkante gat wat we zagen halen we hier uit. Je kunt ook op de hoek gewoon gaten boren, maar ja, wij vinden dit makkelijker. Ja, dat is maar net wat je makkelijk vindt. Ja, en we doen het nou ja, op onze eigen buurman en buurman manier. Dus er zal misschien wel geen voorgeschreven regel van zijn.
Maar ik ben ervan overtuigd dat het wel goed komt. Dus iedereen zal het wel weer anders doen. Maar het leek ons in ieder geval wel leuk om dit gewoon in beeld te brengen. En wellicht hebben jullie er wat aan. Nou, het gat is er inmiddels uit. De laatste puntjes nog even. Zo. Nou, dan heb je eenmaal een mal met gat. En dat gat moet in het dak. Het is net een tv. Ja, Waar jullie ook altijd naar kijken. ja, Montage TV .nl. met Maarten. Nou? Kijk, want ik zat zelf zo... Die gaat dus 40, hè? ja, voor mij denk dat een half of zoiets. Dus ik vind het zelf mooi Maar je moet niet te groot maken. dat je mooi hier in binnen van die deur maakt. Of is die dan te ver naar voren? Hier zit hij nog iets verder. Ja, hier kan hij op zich ook al. Hier mag hij van mij zitten, hoor. Anders, ik heb nog liever dat hij... Want dit is zo'n beetje het hart van het gewicht. Dus hij zou in principe nog daarin kunnen, zeg maar. Ja, en dan komt niet, die zijn er meer eraan. Tenminste, mij niet. Oh, gaan jullie zo op het dak van de caravan staan? Ja, dat doen wij zo, maar dat kan hij namelijk wel hebben. Ja, maar één is ook breder als de andere, hè? Dit is fijn 80. Dit is 80. Ja, maar dat die is breder. breder, hè? Ja, die is breed. Meten is weten. Ja, dat is zeker. 2 keer meten is zeker weten. En verkeerd meten is zweten. En gokken Ja. is dokken. Nou, Dan moet je die afstand nog hebben. nee, die heb ik er al op staan. Nou, teken. Oké. Oh, wat eng. Ja, eng. Maar gewoon een gat in. Ja, dat klopt. Ja. En hij kan er prima zitten zo, dus Ja, als het hier slaagt, heb ik er nog in, denk ik. Maar dit slaagt. Ja, natuurlijk slaagt dat. ja, ik zal niet weten waarom niet. Iedereen heeft hem daar zitten, dus Dat is ook zo. Ik zou zeggen, en een paar gaten erin joeken. ja. Wat dat doet, 10 mm erin op broeken. Ja, dat is goed. Een boordje. Ja, haal ik op. Ja, nou zo makkelijk kan het gewoon erin. Ja. Ja, als het maar van de ander is, vind ik. Ja, maar dat is het voordeel, hè dan. Ja, dat is van een ander. Nou, we wachten even op de boor. Ja, je wil er even een doos onderhouden, hè, voor de smeren. zekerheid kijken of het weer goed blijft. Nee, dat weer maar niet goed. Nee, dat is goed niet. En dan even het weer met Jan Pelleboer of met Piet Paulusma. Heerlijk weer morgen, ja, daar heb ik nu weer aan. Er komt niks. 16 weken mooi weer gehad en nu is het een beetje bewolkt. Ja, ik denk, ja, op zoek. Als er wat komt en het verpietert niet, dan wordt het 9 uur. Dan zit hij dicht. Oh, loodje liggen aan de laars. Dus jij houdt even een Wacht even, 1 seconde. 1 seconde nog. 1. 1. Dit gaat is 39. Ja, Ja, dat klopt. 9,5 bestaat. Meet dat maar op, Rien. Daar is ook 39,5 die. Ja, die is 40, maar volgens mij is... Ja, Ja, maar het gaat is 9,5. Dan hebben we hem op die kant mee, hè? ja, maar dat is niet erg. Ja. Nee, dit is ook 39. Dus dat is goed. Daar zitten 2 mm in. Die pakken we dat beneden wel op.
Ik zal die doorstream onderhouden. Oké, wacht even. Hij moet op kloppen staan. Ja. Oké, dat is goed. Zeg ik niet in wacht in tegen? Ja? Ja. Vind je mooi hè? We gaan met de klok mee. Ik vind het heel mooi inwagen. Hij heeft de pootjes ook wel stabiel staan, voel je dat? Welke pakje aan jouw kant? Ja, vooraf. Oké. Nou, dan gaat hij jongens. Het eerste gaat erin. Ja, het is er al door. Hoppakee, kunnen niet meer terug. Ja, eentje daarachter. Maat dan nou de doorstromer aan de binnenkant. Ja, nou een doos. Ja, ja. Goede doos. Nou, een mooie gaten zit erin, dat was hem. Hoppakee. Nou, aju. Aju, beetje kit erin. Heb je paraplu? Ik dacht, dat is goed liggen. Daar komt Moet de je zaag maar aan. een paar flappen van die door afnemen, man. Anders dan is dat zo onhandig. Ja. We kunnen wachten. Of we zagen. Dan heeft hij mooi een beetje pruttel. Ja, Sandra denk ik. Hij maakt ook niks uit. Ik niet. Sandra. Nou, Sandra poetst toch graag dus. Oh, de eerste snede zit erin. Hoe voelt dat erin? Ja, mooi. Mooi. Komt-ie! Oh, het gat zit erin, jongens. Dat is hem. Een gat. Nou, nu heen waar. Hallo. Ik zal er even van binnen gaan kijken. Mooi licht van. Nu heen waar. Ja, Een gat in daar. ik vind die wel lekker. Je moet er wat onderhouden hier. Ja, dan blaas ik in met jouw turboblazer. Het dak In mijn schoon. dak schoon. Ligt dat ding hier dan? Weet ik niet. Daar ligt hij toch altijd? Normaal, waar? Harim. Hey. Hij zag zo'n gat in het dak in. Kiekeboe. Nou, dat wordt druk gesleept met frisdrank uit Duitsland. Er zit nog zelfs deur in mijn dak. Ja, hè? Zag ik net ook al. Ja, er zitten een paar hele kleintjes in, maar volgens mij zaten die er niet in. Of dat hier weer gebeurd is met die hagel. Hier, de kronbagger ging naar binnen. Ja, dat is het belangrijkste. Dus nou, dit is altijd wel even een heftig momentje, denk ik, hè? Zo'n groot gat in het dak. Ja, maar ja, zo hoort er gewoon bij. Dat hoort er gewoon bij. Een ander doet het ook. Dat gaat allemaal lukken. Mevrouw Kervink op je. Ja, dat is er wel. Dat is er wel. Hi, ik was in shoppen geweest. Ja, daar waren we ook niet bang voor. Ik heb heel veel uitgegeven. Oh ja? Ik wil het niet weten. Ik wil het niet weten. Waarschijnlijk kan ik er een HPC level systeem van kopen. Nou, Rien, Oh, nou dat niet. hier heb je de hele kast al leeggemaakt. Het is geen EPS 60. Dat zie je vaak in zijwandjes zitten. Het is een 100 of meer. Wat heb jij met je arm? Ja, dat is een beetje misgegaan vanmiddag. Zwervelet. Ik zag je, hè? Ik zag je als Ja, enige. dat kon ook niet, anders ben ik uit de zwaailamp aan. Zie je? Ik denk dat nog niet zien. Ik zeg, dat was Maarten volgens Maar mij. ik denk van, nou, die kom ik een keer tegen, dus ik denk, ik houd het in de gaten en doe klik. Nou, ik zie niks, zeg. Ik zeg, nou, volgens mij was hem nou echt. Nou, dat had Sabine's buurvrouw gisteren ook, die zag ook niks, die ramt mijn auto. Oh ja, Maat heeft nog schade aan zijn auto. Ik zeg, Maat heeft nog schade aan zijn auto. Nou, wat denk je? En die moet alweer weg. Ja, dat kan. Mooi, ga je niet zo. Jij. Ja, of niet?
Ik denk voor ook... het commentaar waar je erop kunt krijgen, kun je het beter wel weer doen. Ja, maar het is geen EPS 60 wat erin zit. Dat is echt wel een harde persing. Een stukje verrekking. Ja, ja, er gebeurt geen donder meer. Nee, eigenlijk niet. Het is Nee. alleen... Oh, je filmt al. Ja, tuurlijk. Dat is de discussie, hè. Ja, maar voor het commentaar waar je erop krijgt, zou ik het denk ik wel doen. Nou, waarom zou je daar commentaar op krijgen? Hij ligt hier boven op een kastje. Hij ligt hier boven op een kastje. Nee, en weet je, dat ding dat moet met 8 of 10 newtonmeter vast. Nog niet eens volgens mij. Dat is meer dan dat ik hier bij elkaar kan drukken. Ja, of je moet het doen. Nee, daar gaan ook geen bouten of moeren doorheen. Nee, dat gaat niet. Het is gewoon een klemsysteem. Het is een klemsysteem op rubbers. Ja, nou, de mensen moeten maar vinden. Als wij denken dat dit goed is, dan is het goed. Dat maakt niet uit. Ja, Het is een harde persing, zie je niet zo heel vaak. Ik had heel gedacht dat er dat blauwe in zat, dat XPS. nee, dit zie je vaak. Maar dit is in ieder geval, dit is echt wel een harde persing EPS. Dat is het. En wat je zegt, hij rust op dit wandje. Nou ja, Hij rust hier op de koelkast en op dat wandje. je krijgt het er nooit zo strak uit. Als wat het er nou weer Dan is. moet je, Ja, dan moet je dit eruit krammen. Nee, moet je Ja, dan- EPS-snijder hebben. Ja. Vloeier. Ja. Ah, voor thuis. Ik denk dat het gewoon zo loopt. Ja? Maar kijk maar een dikke opleg of dat is die rand, die rubberrand wat erop komt. Ja. Ja. Ja, goed, en die verdeelt de druk ook wel weer. Ja. Nee, daar gebeurt geen donder meer. Nee, Hé, daar kan trouwens ook gelijk een roll-up kabel in. ja, dat zou dat wel kunnen, ja. Dat kan perfect. Maar dat later. Eerst airco. Eerst de airco, dat is belangrijk. Eerst de airco. Kijk, heb je de boormachine erin? Ja, heb ik hier. Nou, even met de gatenzaag. Gaten boren, hoe je het noemen wilt. Maar daar komt een gat in. Ik moet alleen maar stofzuigen. Oh, die is alweer weg. Nou, deze? Nee, Makita? ik had er gewoon er even bij gepakt. Oh, Makkelijk denk ik. oké. Ja, De gewone stofzuiger. Nou, de stofzuiger er even bij. En dan gaan wij daar in de hoek. Dan eens even een gaatje zagen, boren. Een kleinere boormachine vaak. Ja, maar ik denk dat dat plaatje ook wel tegen de lijm na, of gelijmd is hoor. Oh, dat denk ik. Ja. Dat is een betaalde strip. Ja, Aha. Van de kast of zo. ik heb geen idee. In de boel. Moet je met een schoendraadje bij. Een plat schoendraadje, daar kan ik me ietsje mee helpen. Kijk eens. En als eigenlijk zijn de moeite bij om een klein stukje verder nog. Ja? Oh. Ah, het beweegt hier wel. Ja, in mag gaan. Ja, ik voel hem. Oh, Rien was al snel. In mag gaan, Rien. Ik moet even met een schoendraadje erbij. De kabel gaat er al door. Je wat trek voor jou anders? Net een klein beetje. Nou, we gaan even prutsen en mieren, maar hij zal er komen.
Nou, die blauw zit er nog achter hier. Hè? Die ga ik nog hier. Hebbes. Nou, kabel is daardoor. Ligt in de kast. Wat doe je? Eerst stroom opzetten voor de zekerheid en dan aansluiten? Ja, dat is makkelijk zo. Ja, hè? Trek je hem eerst even in de meterkast. Anders weten we zeker dat we stroom hebben en krijgen ook, maar dat is wel belangrijk. Die moeten we op lawaai krijgen. Maarten voert even de inspectie uit. Nu is even de boel aan het schoonmaken. Kan niet dat, hè? Ruikt wel chemisch. Dus dan is het ook goed. Ja. En het mooiste van het teller is dat hij een rubberverbinding heeft. Hè? Ja. Je legt hem erop. Tenzij die niet mooi vlak is, hè. Anders dan kun je hem verlemen. Maar dat, Nee, dat is niet de bedoeling. Dat is niet de bedoeling. ik moest er alleen in, denk ik, draaien. Hè. Linksom de rest in, maar probeer dan een beetje op de lengte. Helemaal. Ja. Hier staan. Ik ga op die andere trap staan, anders wordt dat niet waar. Je ziet met dat petje, hè? Je ziet een welp schoorsteentje zit daar. Rien ervan. Nou, ik ga even naar binnen kijken. Nou, ik ga ook even mee naar binnen. Nou, Doei! Doei, doei, doei. nou en dan komt het, hè? Dan moest hij er even goed op. Ja. Ik weet nog van bij ons dat het een beetje een. Waar moet hij? Hij moet ietsjes naar, iets naar achteren. Ja, oké, maar doe hem een luikje open. Hè? Ga ik zelf opwachten. Ja, maar dat is die kan wel los. Wat is achter? Dat is even één achterkant, hè? Ja, oké. Nog meer? Nee, dat zat te ver. Ietsjes meer naar voren hier. Nog iets. Dan moet hij ook iets bijgedraaid worden, nog niet. Hij moet iets verdraaid worden in 10e klok in. Nee, met de klok mee, sorry. We komen erg in de buurt, hoor. Hij mag wel een centimeter naar achteren in, Rien. Oh, hij zat te ver. Oh, eens. Ja, een halve centimeter naar achteren erin. Misschien kunnen we gewoon tikjes op de kop geven. Ja, ik zoek hem niet. Verdorie, ja, nog even net te ver, hè. Nou, zo komen we weer erg in de buurt. Ik denk dat die aardig goed ligt zo. Nou, dat is mooi. Ja, hè? Ja, loop maar Ja, zo. denk het wel. Ja, dat binnenframe er zo op kan, vind ik het goed. Moet je een keer erbij om. Ja, misschien nog even dat er vulschuim ertussen moet. Ja, maar ik wil eerst even kijken of die er zo, of die zo past. Dan zak ik dat spul helemaal van. Dat kan er niet helemaal af.
Nee, kijk, hier is het niet gaan. Oké, ja. Ik moet even kijken hoe dat uitkomt nou. Tadaa. Hij past. Hij past. Maar er moet daar nog wat schuim tussen. Ja, dat moet er tussen. Nee, maar het gaat er mee om. Kijk, dat metaal, dat moet daar wel tussen passen. En dat past. En dat past. Ah, er zit een kabel onder, maar dat gaan we niet gaan doen. Hè? Er zit een kabel onder. Oh, Dat druk je heel goed op verzoen. dat mag nooit. Zo. Dus dat past. Ja, dan moet je hem daar schuim in op aan en die boot niet op aan. Nou, dan ga ik eens even een blik boven werpen hoe er dat uitziet, want daar verandert eigenlijk niet heel veel mee aan. Oh, de trap is al weg. Zet hem maar zijn met de been, hij wil. Rien is ook van het opruimen, denk ik. Wel ervan. Ik wil zo wel kijken. Allemachtig prachtig. Dat dacht ik ook. Hij kan er mooi zijn. Ja. Nou, inmiddels zijn de bouten, de moeren er. Ik denk dat deze allebei wat erin kunnen. Ja. En die mooi hem op dat frame plakken daarachter. Schuimeren we erbij. Boekje kan weg, hè? Ja, niet nodig. Ik zal hem een newtonmetertje pakken. Momentsleuteltje. En op monument. Ja, volgens mij stond er in het boekje 5 newtonmeter of zoiets. Ja, het was niet veel, dat weet ik wel. Nee. Zal ik eens even kijken wat dat is. Nou, nu is druk aan het kijken waar de bekabeling moet en kan komen. En het boekje wordt weer zo verpakt alsof het niet los mag. Ja, dat is. Zullen we het in Frans doen? Nou, luister eens op je Frans, ik ben benieuwd. Ze zitten poepelen PKK. Ja, dat is, ja. Allez urinoir, du toilet. Du mayonaise. Maar die van ons heeft afgelopen weekend weer helder op gedaan. Ja, dat zal. Even kijken. Kom je eruit, Rien? Ja. Ik vind het wel mooi om hier 2 kleine gaatjes in te boren. Het kan dan weer in. Nee. In principe niet, nee. Gevonden. Hoeveel is het? 1,6 newtonmeter. Dat is ja niks. Ja, dat is vingervast. Ja, weet je nog, toen we de onze erop deden, de tweede airco, ook met een newtonmeter, hoe vast of dat eigenlijk was. Ja. Terwijl die eerste hebben we op gevoel gedaan. Weet je dat nog? Ja, dat klopt. Ja, volgens mij gaat die van mij, man. Die, die begint bij 5. Daar geloof ik ook wel in. 5 is ook niks. Nee. Daar gaat hij op vast. Nou, die is al druk met de draad aan het strippen. Nou, die worden daarin aangesloten dus. Dat kan daar straks zo in. 4. Nou, je ziet dat de airco goed geïsoleerd is van binnen met de EPS. De ventilator die de lucht naar binnen drijft, de koude lucht. Ja, het stelt eigenlijk allemaal niet zo heel veel voor. Het is, ik heb hem op 3 newtonmeter staan nu. Tik-tak. Nou, dat kan toch? Ja, lijkt me wel. Dan kom ik eens proberen, hè. Ja. Ik denk dat er ander eindhulsjes op worden gezocht. Ga maar vanuit. Dat denk ik.
Nou, even de verhoging erin, of de afdichting. Dat vierkantje komt namelijk hier weer omheen, valt hier weer in. Dit is ook allemaal foam. En dan heb je een mooie afdichting, zodat de luchtgeleiding goed naar binnen kan en niet ergens anders heen ontsnapt. Er is er altijd wel eentje bij. Ja, wat vullen, nee door. Die staat trouwens nog wel in de koelkast liggen. Thermometertjes denk ik, hè? Hier. Penningsworst. Oh, bij ons. Wat moet jij mee koelkast? Ik heb de Crystal Clear even koud gezet. Oh, dat is goed. Ja, deze mag er niet af. Nou, dan plak je hem de zomer op. Hang je met Bluetooth vast. Nee, niet? Dat denk ik. Ik hang er altijd zo met Bluetooth vast. Of met wifi. Dat is toch verschrikkelijk dit. Ja, anders pak je er zo af. Ja, maar is altijd zo. Nou, 3 hours later. Nou, dat is hem. Hij zit erop. Kijk, daar worden heel vakkundig adereindhulsjes aangeknepen. Wat een vakman is het, hè? Ja, die kan alles, hè? Vakman. De techniek van caravan kamperen, hè? Ja. Ja. Niks gaat ons te ver. Nee. Ja, maar ja, aircootje plaatsen €1000, is wel lekker, hè? Ja. Exclusief airco. Ja, maar die heb je er niet voor. Zijn de schroevendraaier hangt hier al of niet? Ja, Waar? ik denk hier. Ik denk het wel. Ik zal hem aan de kant gewoon. Hop. Nou, en dan hebben we een gezegd erbij, hè? Bij dit werk. Weten jullie dat? Nee. Kleur op kleur. En hier bij de elektron. Nou, dat. Ja, dat is maar zo. Ja. Volgende keer trek ik handschoenen na. Voilà. Ik kan me niet op de vingers schieten. Nee, dat is waar. Maar je kunt het. Je kunt het. Ja. Als het goed is, ligt er ook nog eens een stekkertje. Ja, daar zie ik wel een stripje link daar. Ja. Die schroefjes, waar je die? Die link daarachter. Die zo zijn, dat dit er moet zijn. Dat is hem. Nou, dan heeft hij het allemaal nagemeten. Dat is hem. Dan hebben ze bij deze iets veranderen. Die filters iets makkelijker. Best veel eigenlijk. Ja. Ja. Dat is hem. En dan nog. Nou, deurtje kan er mooi onderdoor. Ja, nou, daar houden we rekening mee. Maar deze is ook Kijk, deurtje kan er mooi onderdoor. immens klaar. Voor mij is die 4 nog wat. Kijk, daar heb ik wel naar gekeken. Je moet van de bovenste gooitje. Ik ga even wegbrengen. Nou, zijn, ik heb wel een lamp mee. Kijk eens. Mooi, hè? Hier heb je nog een gooitje voor. Ja, pak ik hem. Nou, het viel allemaal nog wel mee, hè? Ja, het moet hem gebeuren, hè? Ja. Het is altijd een beetje van, ja, Ik denk dat we nog geen 1,5 uur op weg zijn. ik heb geen idee hoe laat het is. 7:30. Ah, ja. Nog
nog geen 1,5 uur weg. Hij zit al, hij is al afgemonteerd en al. Brek al. Ja, dat is. Dus nou is nog even de kabel in de kast netjes wegwerken. Gewoon hem schuin aan weg zijn. Ja. Ja, vierkantje eruit. Dus er komt een plakstripje erbovenin, past er helemaal in. Nee. Nou, even een hoekje uit, Geknipt. uitgeknipt. Voor de kabel. Ik denk dat kan. Kan nog een klein beetje bij dan. Nou, een laatste stripje erin in de hoek. Wie gaat straks in doen, wie krijgt het kapje er niet op. Geloof mij. Doe dat weer. Nou, dan ziet hij een hele vervelende vliegen. Kijk, dat schept ruimte. Hupsa. Fotometer. Ook niet er weer in die troep. Het is allemaal alleen maar gewicht. Alleen maar gewicht. Maar airco's praten we niet aan. Nee, dat wordt gewoon eigenlijk, ik snap niet dat ze die dingen die gewoon standaard inbouwen. Dag. Daar wordt hij weer aangesloten. Ik denk dat hij goed daarop staat met, nou ja, met de ANP-stekkertjes. Dus. Kijk maar. Ja. Ik Ja, bedoelt de krimtuin? Maar hoor je buiten praten. Ja, ik ook wel. Dus hier komt hij bij in. Nou ja, toch los even zie je mooi de ringverwarming allemaal rondlopen. Schoorsteentje van de kachel. Perfect. Wat lukt erin? Nee. Nee, zeggen. Ja, wel lukt het wel. Ja, dat lukt nog wel. Toch wel. Nou, ons is dat toen ons niet een stukje kreeg. Ik ben benieuwd of hij doet. Ja. Oh ja. Ik hoor een piepen dus, dat is de piep van de airco. Hij staat op 4-0. Oh ja. Nou ja, kapje er weer op. Hoe schakel ik hem uit? Ja, van mij echt druk aan. Welke? Op auto? Ja, gewoon, ja. Ja, gewoon eerst een keer. Afstanding. Oh, die. Is dat wel geen engel? Ja, 0,0 ampère. Kun je gelijk zien bij de trek zo meteen. Nou. Batterij in de afstandsbediening? Ja. Ja. Zo mooi, hier zitten geen lampjes in. Precies. 24 graden. Oh, dat geloof ik wel. Geeft hij daar geeft 23,7 aan, dus Dat komt aardig in de buurt het, van de 24 dus. Is die meegevallen? Voor zover? Ja. Ja, hè? Ja. En zit er mooi op. Morgen nog een beetje opruimen en rommelen. Ja. Dat is mooi voor Sandra. Ik zal hem gewoon eens aanzetten. Dan gaat hij. dan moet klepje hem los. Daar gaat hij. 3,5 ampère. Veel? 3,5. Staat hij op koelen of op ventileren? Hij staat op koelen en ik Zakken met die al terug naar 16 graden. auto. Nou, terwijl we nog van laatste hand leggen aan de middenkast.
is de airco al bezig met koelen. Maar hij gaat ook uit dit dingetje, zie je dat? Dat is wel leuk. Ja. Daar heb je zelf geen ellende van. Nee. Maar je hoort hem door het dakluik nog wel heel erg blazen natuurlijk, want hij blaast toch wel warm lucht hierheen. Nou, even het dakluik is even dicht draaien. Ja, er zit een automatische stand op. Ja. Gaat hij al. Heb je ook? Ja. Nou, aircootje draait. Wat gaf hij aan, Rina, aan amperes? 3,5. 3,5. 3,7. Dus. Blaas flink hé. Goeiedag. Dat moet ook. Nou, het is dus de Tel Air 8100H Silent 3. Ja, maximaal stroomverbruik is 5 ampère, lees ik uit het boekje. Stroomverbruik op koelstand is 1100 watt. Stroomverbruik op verwarmingsstand is 1000 watt. Koelvermogen 8100 BTU. Zo'n keer een stofzuiger doortrekken. Zeg maar niet zo heel veel, maar het zal voldoende zijn. Werkingstemperatuur van 2 tot 28 graden. weer in elkaar. Wat is nog meer belangrijk? R32 koelmiddel, dat is het nieuwste koelmiddel. Dus generator is 2200 watt. Zo wordt hij dan vaak ook geleverd met het vermogen, zeg maar. En hij weegt 36 kilo. Dus dat is de 8100H. En als je een kleinere broertje hebt, de Silent 3 5900H, die is 34 kilo. Dus die is ietsjes lichter. Nou, al met al best wel een gewicht voor een airco. Maar goed, maat heeft een 2 tons as, dus die hoeft niet op die laatste 4 kilo te kijken. Nou ja, en mocht je meer weten over deze airco, dan zet Helene wel even een link onder de video. En ik denk dat Helene hem ook wel even op de site zet. Onder het kopje spullen van Maarten. En dan komt deze airco wel onder te staan. Dus nou, hij is, ja, zo ziet hij eruit. Hè? Dus dit is de binnenunit. Het is allemaal weer net wat anders en nieuwer dan de onder, zeg maar. Deze klepjes kan je gewoon handmatig bedienen. En dan plaatst hij die kant op. Of deze kant op. Dus en dan kan je het een beetje mee regelen. En dan kan je de luchtstroom een beetje mee regelen. Een beetje naar boven, naar beneden. Maar deze is een stuk stiller dan die andere. Nou, even een keer van deze kant. Nou, doet mooi. Nou, een beetje aangeprutst. Ik denk 2,5 uurtjes. Ik weet niet hoe laat het is, maar 20 uur 10. Nou, we zijn nog net na 6 uur begonnen. Ja. Volgens mij. Een kleine 2 uurtjes en je ziet dat je hebt gewoon een werkende airco op het dak. Dus ja, voor mensen die niet durven, ik zou zeggen gewoon doen. Goed uitmeten. Er zit een mal bij. 2 keer meer. Ja, 2 keer meten. Er zit een mal bij. En gaat zagen. Ja, een groot gat is best spannend. Er zat hier, ik heb even mijn EPS vingertjes nagevoeld. Er is sowieso een EPS 100 of meer wat erin staat. Dus het is een hele harde persing. En ja, we hebben daar verder geen versteviging in gemaakt. Wij achten dat niet nodig. En Tel Air werkt, zoals ik al zei, mooi met rubber. Er is niks gekit of verlijmd. Wil maar besluiten om hem eraf te halen. Dan kan er een MacFan in of een dakluik, wat je maar wil. Ja, zoals ik al zei, hij wordt niet gekit, hè, dus dat vind ik wel een groot voordeel van Tel Air. Jij moest die onder een keer af hebben omdat je hem kapot had. Ja, en dan je pakt hem er zo af. Het was echt een 4 boutjes los. wisseling van niks. Ja, het was een wisseling van niks dus. Dat is echt wel een voordeel van dat. Ja. Nou, maar ik denk dat je er wel content mee bent. Ja, ik kan het wel voelen dat hij het koelt die best af. ja. En dan moet ook, daar heb je hem tot slotverrekening voor. Daarom. Dus, Rien doet nog even de laatste inspectie. Vind je ervan, Rien? Lekker hè? Prima. Het is natuurlijk geen... Nee, het is geen Truma. Nee, maar dat zal het ook nooit worden. Dat zal het ook nooit worden. Nee. Maar ik denk dat hij net zo goed koelt.
En misschien dat de Truma wel ietsje stiller is, ik weet het niet. Maar ik geloof niet dat hij slechter doet. Ik geloof er niks van. En je hoort compressor op je wel. Maar goed, dat hoor je bij allemaal. Dat hoor je bij allemaal. Het enige wat het voordeel wat die iets meer dan daar. Ja, hier, deze kant is stiller. Deze kant is stiller. Oh, dat komt ook hier vandaan. Het enige wat die Truma die hele dikke heeft een traploze compressor. Dat zou een voordeel kunnen zijn. Maar ik vind deze ook al niet hard aanslaan ten opzichte van Nee. die 8400. Ah, nou blaast hij op maximaal vermogen, hè? Zo. Nee, hè, je kunt de ventilatorsnelheid er zo overheen. Ja, maar ik denk nog niet dat hij max staat, of wel? Die hebben op auto gezet. Auto, ja, maar voor mij. Ik denk dat hij nog een standje kan hoor. Dit is maximum. En buiten hoor je hem volgens mij Nee, bijna niet. dat vind ik al nog belangrijker dan binnen. Ik denk niet dat ik ruzie met buren kreeg. Jij krijgt hier geen ruzie met buren. Nee. En buurman? Ah, die hoor je bijna niet joh. Nee. Dan moet je het opzoeken. Nee, die hoor je echt niet. Op de camping. Lekker warm? Ja, dit wordt wel warm. Dan doet hij het ook. Nou, mooi hè? Prachtig. Nou, die blaast de meeste warme lucht er nou wel overheen, denk ik. Jawel. En hij ligt er ruim genoeg af, dus Ja. en hij ligt mooi boven de as. Zie je? Ja. Als je een beetje dit aanhoudt, dit is de as. Nou, dan ligt hij toch precies midden voor. Ja. Is perfect. Ik ben hier content mee. Ja, ik vind het een geslaagde operatie. Ik ook. Ja hè? Ja. Absoluut. Ik heb ook al een klepje vervangen. Ik zag het al. Ja, er staat nog wel tv op, maar ja, dat is het niet. Ik heb alleen het klepje even vervangen. Ja, precies. Die had een ander kleurtje hè? Ja, die was grijs. Dat staat gewoon niet. Nee. Nou ja, dan moet er. Ja, precies. En je hebt nog een klepje gekocht denk ik? Ja, die moet hier nog ergens. Een gasaansluiting. Ik heb die. Oh, Nee, dat geeft niet. Kom maar. nee, als je hier kijkt. Ja. Voor die ledstrip. Als je dit plankje eruit haalt. Oh. Dan kan die hier precies achter dit gootje. Dan komt hij daar beneden in die bak terecht. Het dat is hetzelfde gootje als een hobby. Ja, zoiets ja. Volgens mij staat het wel iets anders. maar- Oh ja, ik had zo'n ingevreesd gootje. En waar ben je er doorgeboord dan? Ook daar? Je hebt die kabel hierboven. daar. Maar heb jij. Nee, die stang heb ik niet. Nee, ik ook niet. Maar ik heb hem hierboven gewoon geboord. Zo hier. Ja, het volgende project wordt al aangeboord, heb ik al in de gaten. Ja, ik heb. Het ene is nog niet klaar of opgeruimd, of het volgende project dient zich alweer aan. Maar de stripjes heb ik al. Nu de ledstrip nog. Ik vind, ja. Ja. En de ledstrip kan je zo via de site bestellen. Oh, inderdaad. Ja. Nou, mooi. Dat vind ik ook. Ja, hè? Zal ik eens een koffie zetten? Oh, je geen zin aan koffie? Ja, ik wil wat drinken. Koffie kan altijd. Hé, maar we kunnen de video al even afsluiten, want ik denk Ja. toch niet dat er meer... Kom maar in, we moeten de video afsluiten. Haha, Rino hoort er allemaal bij. Vond je het een geslaagd project? Wij hadden we het net over. Het is een geslaagd project, hè? Ja, zeker, zeker. Ja, Dat is hè? wel leuk om te doen, hè? Leuk, zeker leuk om te doen. En wat zeg ik, 2,5 uur zit hij erop? Nog niet eens, denk ik.
Rien vindt het ook erg leuk om een gat in een andere caravan te staan. Dat doet hij graag. Hoe laat begonnen we? Ja, net iets na 6 uur. Ja, wel ruim naar 6. Moesten we nou eten? Ja. Ja, iets na 6 uur zijn we begonnen. Jezus werk. Nog even opruimen. Ja, nou eigenlijk met 2 man. Ik heb alleen maar gefilmd en een keer, Ja, een keer wat gelambald. aangegeven. En gelambald, dus dat hoort er ook bij. Ja, maar dat kan niet. Moet ook iemand doen. Ja, en dan is jou. En dat lukt mij dus. Nou ja, ik ga nog even nadenken of ik dat ook ga doen op mijn caravan. Even naar achter plaatsen, want ik zit natuurlijk ook met mijn kogeldruk. De airco naast. Hij heeft Ik heb een, eigenlijk ben je dat leuk, hè? Je hebt het leuk gemaakt. ja, ik heb het leuk gemaakt. Een nieuw leuk erin. Ja, dat kan. Ja. Dat kan. Maar we moeten even kijken met de verhoudingen. Rien weer doen, dat moet wel. Ja, de verhoudingen is net iets anders. Dus je moet even kijken hoe ik uitkom ten opzichte van dat dakluik. Gaan we nader onderzoeken en anders haal ik jou nog op. Dus je weet, je kan heel goed gaten zagen, heb ik gezien. Dus. Nou ja, vond je dit nou een leuke video? Steek een duimpje omhoog. Like even, abonneer even. Kijk even op caravankamperen.nl. Wil je alles weten over Maarten's airco? Zet Helene even op de site. Nou ja, en dan bedanken we jullie voor het kijken. En tot de volgende video. Tot de volgende caravankamperen. Ja. Doei doei.